De grootste ijshockeytalenten van Friesland samelen haar op deze sneuntemoorn in een zeeltje boppen in het Tialfstadion. 29 in totaal. 15 talenten uit Ljouwert, 14 komen ervan uit Heerenveen. IJshockey is een kleine sport en we hebben wel gekeken van hoe kunnen we nou die sport gewoon verbreden en beter maken. Ja, dan kun je zeg maar als twee clubs, als rivalen, de strijd aangaan, maar je kunt ook gewoon gaan samenwerken. De dag begint met een theorieles. Daarna is het gauw omklaaien en dan naar boeten voor een pittige warming-up. Onder leiding van de zo'n 60-jarige Ivan Kotjanda. Let op daar! Hallo! Kotjanda is al jarenlang jeugdtrainer bij de Flyers. Sta in de weg daar! En hij is van het orde stempel en hanteert het motto: waar het net jerren wil, die moet maar vielen. Als iemand te laat komt, 10 keer opdrukken en of over de boarding springen, dat doen we gewoon hier. En dat maakt het niet uit of een jongetje 8 of 9 of 6 is? Nee, maakt niet uit. 3 dagen lang wordt er intensief getraind op het Simmeries van Tialf. De Friese talenten zijn net ouder als tol wie hier en eens hebben ze alle jaar hetzelfde doel verregen. Ze willen de top heljen. Hoe lang duurt het nog voordat jij in het Nederlandse team zit? Ga volgend jaar naar de 12, ja, dat zie ik wel. Dat ik in het Nederlands team kom of niet. En wil jij graag later echt professioneel ijshockeyer worden? Ja, En wil je dat dan bij Heerenveen of bij Leeuwarden? hier. Of is dat een domme vraag? Nou, ik woon eigenlijk in Canada. In de NHL. Martijn Oosterwijk neemt de doelman onder handen. Oosterwijk is de goalie van de Flyers en wordt zien als de beste doelman van Nederland. En Oosterwijk zocht een soort talent voorbij komen. Ja, absoluut. Anders staan we hier nu niet. Het zijn altijd de mensen met talent die willen altijd doorgaan. Mensen zonder talent natuurlijk ook, maar we maken hier gewoon gebruik van om het talent nog meer te ontwikkelen. Zowel de Flyers als de Capitals hebben profijt van deze gearwerking. Maar toch is er ook een kanttekening. Want de Flyers komt uit op het hoogste niveau. Had ook de betere faciliteiten. Ze zijn in alles krekt wat verder als de Ljouwerters. En dit had dan als consequentie dat de grootste talenten naar de Flyers gaan. Als er bepaalde jongens straks al vrij jong goed blikken te werden, ja, dan horen te zien dat je dus die jongens eerst de kansje maar naar meer handen gaan. Dan krijgt Ljouwert toch altijd de tweede garnituur? Oh ja, voorlopig kijk je wel een groot gaspanje in Ljouwert, maar de baan moet komen. Het moet nou even groeien. En ik loop best, in het verleden, heel mooi bij die had ik een knap eerste team gehad. Wel mooi een soort inpats, maar ja, het kent dus wel. Een eerste stap richting de gearwerking is inzetten. Maar wat altijd een bestaansdeel is de sportieve rivaliteit tussen de Flyers en de Capitals. Waar is beter, Ljouwert of Heerenveen? Dan kies ik voor Lauwert. Sommige jongens van Leeuwarden vind ik wel goed. Sommige jongens van Heerenveen zijn ook heel goed. Maar wie is nou de beste? Ja, dat weet ik niet. Maar is het dan ook zo als jullie beiden op de puck afkomen en je ziet dat het iemand van Heerenveen is, dan doe je wat rustiger aan. Maar als die van Leeuwarden is, dan geef je hem een dikke bodycheck. Ja. Ik wel. En doorwisselen, kom op! Opschuiven! Dat bedoel ik nou, ze moeten wel luisteren. Ja, zeker. Dat doen ze ook al.